Goedemorgen, u allen hier aanwezig of thuis via het scherm met ons verbonden. Van harte welkom in deze dienst. In stilte bereiden we ons voor op de ontmoeting met de Eeuwige. Gezegend zijt gij, koning der wereld, die de morgen ontbood en het licht hebt geroepen. Als psalmgebed bidden wij op deze hemelvaartsdag psalm 47 en doen dat in beurtspraak. Voor de koorleider van de Korachieten een psalm. Klap in de handen, o volken, juich God toe met jubelzang. Volken dwong hij voor ons op de knieën. Naties legde hij aan onze voeten. Onder gejuich steeg God omhoog,
De Heer steeg op bij hoorngeschal. God is koning van heel de aarde. Zing een feestelijk lied. De vorsten van de volken zijn bijeen in het gevolg van Abrahams God. Deze morgen van Hemelvaart zijn er twee lezingen. Straks uit het boek Handelingen, waarin Lucas het verhaal van de hemelvaart beschrijft. En daaraan vooraf gaat een lezing uit het boek Exodus. En daar horen we hoe Mozes als een vriend met de Eeuwige in gesprek is. Het gaat er over de vraag of God wel mee zal gaan onderweg met het volk Israël door de woestijn naar het beloofde land. Kortweg gezegd, de Eeuwige heeft er eigenlijk geen zin in. Hij zegt, jullie zijn een onhandelbaar volk. Uiteindelijk gaat hij overstag. Maar Mozes zoekt zekerheid. En daar vallen we in het verhaal uit Exodus 33. Mozes zei tegen de Heer, u draagt mij wel op het volk verder te laten trekken, maar u hebt mij niet laten weten wie u met mij mee zult sturen. Terwijl u toch gezegd hebt, jou heb ik uitgekozen, jou ben ik goedgezind. Als dat werkelijk zo is, laat mij dan weten wat uw plannen zijn. Dan leer ik u kennen en weet ik zeker dat u mij goedgezind bent. Vergeet toch niet dat deze mensen uw volk zijn. De Heer antwoordde, moet ik dan zelf meegaan om je gerust te stellen? Mozes zei, als u niet zelf meegaat,
laat ons dan niet verder trekken. Hoe zou moeten blijken dat u mij goedgezind bent, mij en ook uw volk, tenzij u met ons meegaat? Alleen dan nemen wij immers een bijzondere plaats in onder de volkeren die de aarde bewonen. De Heer zei tegen Mozes: ik verzeker je dat ik zal doen wat het je vraagt, want ik ben je goedgezind en ik heb je uitgekozen. Laat mij toch uw majesteit zien, zei Mozes. Hij antwoordde: ik zal in mijn volle luister voor je langsgaan en in jouw bijzijn de naam Heer uitroepen. Ik schenk genade aan wie ik genade wil schenken en ik ben barmhartig voor wie ik barmhartig wil zijn. Maar, zei hij, mijn gezicht zul je niet kunnen zien, want geen mens kan mij zien en in leven blijven. Toen sprak de Heer: er is een plaats op de rots waar je dicht bij mij kunt komen staan. Nou, als dan mijn majesteit voor je langs gaat, zal ik je in een kloof laten schuilen en mijn hand beschermend voor je houden tot ik voorbij ben. Als ik mijn hand weghaal, zul je mij van achteren zien. Mijn gezicht mag niemand zien. Aldus de lezing uit het boek Exodus. De tweede lezing uit het boek Handelingen van de Apostelen. Toen hij, Jezus, eens bij hen was, bij zijn vrienden, droeg hij hun op: ga niet weg uit Jeruzalem, maar blijf daar wachten tot de belofte van de Vader, waarover jullie van mij hebben gehoord, in vervulling zal gaan. Johannes doopte met water, maar binnenkort worden jullie gedoopt met de Heilige Geest. Zij die bijeengekomen waren, vroegen hem: Heer, gaat u dan binnen afzienbare tijd het koningschap over Israël herstellen? Hij antwoordde: het is niet jullie zaak om te weten wat de Vader in zijn macht heeft vastgesteld over de tijd en het ogenblik waarop deze gebeurtenissen zullen plaatsvinden. Maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen en van mij getuigen in Jeruzalem, in heel Judea en Samaria tot aan de uiteinden van de aarde. En toen hij dit gezegd had, werd hij voor hun ogen omhoog geheven en opgenomen in een wolk, zodat ze hem niet meer zagen. En terwijl hij zo van hen wegging en zij nog steeds naar de hemel staarden, stonden er opeens twee mannen in witte gewaden bij hen. En ze zeiden: Galileërs, wat staan jullie naar de hemel te kijken? Jezus, die uit jullie midden in de hemel is opgenomen, zal op dezelfde wijze terugkeren als jullie hem naar de hemel hebben zien gaan. En daarop keren de apostelen van de Olijfberg terug naar Jeruzalem. Deze berg ligt vlakbij de stad, op een sabbatsreisafstand. En toen ze in de stad waren aangekomen, gingen ze naar het bovenvertrek waar ze verblijf hielden. Petrus en Johannes, Jacobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartholomeus en Matthäus, Jacobus de zoon van Alfeus en Simon de ijveraar en Judas de zoon van Jacobus. En vurig en eensgezind wijden ze zich aan het gebed, samen met de vrouwen en met Maria, de moeder van Jezus, en met zijn broers. Tot zover de lezing uit het boek Handelingen. Thank you.
Lieve gemeente, een maand of 5 geleden nog maar zongen we hier in deze kerk het lied Midden in de winternacht ging de hemel open. We zouden het vandaag opnieuw kunnen zingen met een licht aangepaste tekst. Op een mooie lentedag ging de hemel open. Want vandaag opent de hemel zich opnieuw. Maar nu voor de tegengestelde beweging. Ontvangst wordt vertrek, welkom wordt afscheid, omarmen wordt loslaten. Wat we vandaag vieren is het kerstfeest omgekeerd. De hemel is klaar om Jezus op te nemen. U begrijpt wel dat dat beeldspraak is, net zoals dat geldt voor het lied van die winternacht. Maar het is wel heel erg betekenisvolle beeldspraak. De hemel opent zich, Jezus keert terug naar de Vader. En dat wil zeggen, hij is er niet meer zoals hij er was, of misschien nog beter uitgedrukt, hij is er wel, maar niet zoals hij er was. Er is iets tussen gekomen. Hanna Lam noemt dat, we zongen dat zojuist, een beslagen ruit. Dat heeft ze van Paulus. Ontrokken is hij aan ons oog. Verborgen. In de Bijbel wordt die andere, die verborgen dimensie waar Jezus in wordt opgenomen, wordt die dimensie hemel genoemd. En ik vermoed dat die dimensie niet zozeer iets wil zeggen over een bepaalde plaats, dat dat ergens is. In die zin is hemelvaart geen topografisch feest, alsof we vieren dat Jezus een nieuw woonadres heeft. Maar hemel betekent eigenlijk eerder in de Bijbel een sfeer. De hemel, dat is daar waar God is. Of misschien nog beter gezegd, waar God is, daar is de hemel. En in die sfeer, de sfeer van de eeuwige, is Jezus opgenomen. En daarmee verandert de relatie tussen hem en zijn vrienden. Die is er geen meer van vrienden onder elkaar, van een één-op-één samen zijn, van gesprek en optrekken naar Jeruzalem. Nee, die aard wordt nu, en dat vieren we straks met Pinksteren, die verbindenis wordt er een van spirituele aard, van geestelijke aard. Een gemeenschap die misschien wel zoveel groter en zoveel dieper gaat dan die van onze zintuiglijke waarneming. Want die, wat we zien, voelen, zeggen, horen, die zintuigen zijn met hemelvaart niet meer toereikend. Het spirituele, het geestelijke onttrekt zich aan ons oog. En daarom is het niet toevallig dat Lucas in zijn hemelvaartsverhaal tegen de vrienden van Jezus laat zeggen: wat staan jullie naar de hemel te kijken?
Dat werkt niet meer, kijken, want hij is aan hun ogen onttrokken. Maar dat is niet het einde. Het is het begin van iets nieuws, van een ander soort betrokkenheid. Ik moet denken aan het boekje De Kleine Prins. Als de vos en de kleine prins afscheid nemen van elkaar, zegt de vos tegen de prins: vaarwel. En dit is mijn geheim. Het is heel eenvoudig. Alleen met het hart kun je goed zien. Want het wezenlijke is voor de ogen onzichtbaar. Voor de ogen is het wezenlijk onzichtbaar, herhaalde de kleine prins, om het goed te onthouden. Dat is een waarheid die de mensen vergeten zijn, zei de vos. Maar jij moet die niet vergeten. Hemelvaart is daarom het feest van het hart. Van het wezenlijke dat voor de ogen onzichtbaar is, maar wel te zien is met de ogen van het hart. En daarom moeten die vrienden van Jezus niet omhoog kijken. Zij moeten met hun hart gaan kijken. Want alleen zo kunnen ze de werkelijkheid van God om zich heen zien. En daarmee zou je kunnen zeggen: de hemel is niet een onbereikbare plek ver weg, maar het is de werkelijkheid van God zelf, de eeuwige dichtbij. De hemel zit hem niet in het wonder, in het buitennissige, want dan zou God een uitzondering zijn, een toevalstreffer of een onnavolgbaar noodlot. Maar de hemel, de eeuwige, is er een dichtbij, te zien met de ogen van je hart. Hij is er in dat ene akkoord, in die prachtige zin, in de rauwe kreet of in de zachte stilte. Hij is er in het pasgeboren kind en in de laatste adem. Hij is er in de ontluikende bloem, de vleugelslag van de vlinder, de onnavolgbare vlucht van de zwaluw. Hij is er in de hand van de meester en in het oog van de naald. In de chemie van het hersenspinsel, in de trouw van de ander, in de verrassing dat je zoveel meer bent dan je dacht dat je was. God, zei Augustinus, God is dichter bij mij dan ik bij mijzelf. En tegelijkertijd kun je die God of het goddelijke daarin nooit helemaal vatten en vastpakken. Je kunt het niet grijpen en ook niet altijd begrijpen. Want als je denkt dat je God begrepen hebt, dan is het God niet. En daarom is het zo mooi wat Simone Weil eens zei over de eerste zin van het Onze Vader. Simone Weil, Frans-Joodse filosofe, ze ontwikkelde een vorm van mystiek. En in een van haar boeken zegt ze: je zou de eerste regel van het Onze Vader misschien moeten aanpassen. Wij zeggen daar Onze Vader die in de hemel is. Maar misschien kun je dat beter vertalen als Onze Vader die in de verborgenheid is. En met die verborgenheid bedoelt ze niet dat God onbereikbaar is of een duister mysterie. Ze bedoelt ermee: God is een geheimenis. Alleen te zien met de ogen van je hart. Onze Vader in het verborgene. En in dat prachtige verhaal van Mozes op de berg gaat het juist daarom, om die verborgenheid. Want als iemand de eeuwige kent als een vriend, dan is het toch Mozes? En ze zijn met elkaar in gesprek. God, vertel me eens wat uw plannen zijn, zegt Mozes, want
Alleen dan weet ik wie u bent. Hij wil God niet in zijn wezen kennen, maar in zijn plannen, in de handelen. Of wil Mozes toch iets meer? Laat mij toch uw majesteit zien, zegt hij. Uw luister, uw pracht, uw grootheid. Mozes zoekt grip, begrip, zekerheid, vastheid. Hij wil het mysterie vatten. Kan God toch niet op formule worden gebracht? Er kan veel. Maar één ding kan niet. God vastleggen met je ogen. En daarom vertelt het verhaal dat Gods majesteit langs Mozes trekt. God is altijd en per definitie van voorbijgaande aard. De majesteit gaat voorbij voordat je het ziet. En dat maakt precies hemelvaart ook zo'n ongrijpbaar feest. Omdat we vieren wat we niet hebben. Wat we niet met ogen kunnen zien en wat aan ons voorbij trekt. We gedenken de verborgenheid. Maar daardoorheen precies vieren we ook wat we kunnen zien met de ogen van het hart. Als Jezus ten hemel vaart, is hij niet voorgoed verdwenen. Is die hemel niet een onbereikbaar verre plek. Maar is een sfeer waarin ook wij ons soms even kunnen bewegen. Waardoor het ons lukt om tegen de verdrukking in soms te durven blijven hopen, geloof hebben en lief hebben. Er zijn altijd heel veel redenen om dat niet te doen, te hopen, te geloven en te lief hebben. Maar soms ziet ons hart meer dan ons verstand. En dan is het de kunst om daaraan te durven toegeven. En dan is er veel te zien. De hele nalatenschap van Jezus, de levende. Fladder van liefde, zwemen van hoop, vonken vertrouwen, glimpen van God. De hemel is dichtbij. Amen.
Laten we bidden. Trouw God, hoe lastig is het om te zien met de ogen van het hart en uw betrokkenheid bij deze wereld te ontdekken, ook in ons eigen leven. Want het vraagt soms ook dat we de ons vertrouwde patronen achter ons laten. Onze zekerheden opgeven. Onze vooroordelen. Onze wrok en ons verdriet niet langer leidend laten zijn. En we willen het soms wel, maar ook weer niet. We popelen en aarzelen. We snakken en dralen. Het hoeft niet groots en meeslepend te zijn. Het begint klein, met een enkele gedachte. Een vreemd woord dat zich nestelt in ons gemoed. Een stem die uitnodigt. En daarom bidden wij u. Wees gij, o God, dat ene woord. Die stem, die beginnende gedachte, zodat we gedragen worden door wat groter is dan wijzelf. Dat ons omvat, bemoedigt en troost. En daarom kijken we uit, met de ogen van ons hart, naar uw geest, die ons roept om de aarde weer vruchtbaar te maken en de honger te bestrijden, het onrecht te keren en de vrede te leren. Wij bidden dat we trouw blijven aan de aarde en er de hemel zoeken. Dat we oog hebben voor de zieken, eenzame nabij zijn. En misschien zijn wij dat zelf wel. Wees zo verborgen in ons leven aanwezig. Ook in onze gedachten die wij nu in de stilte aan u voorleggen. Door Jezus Christus onze Heer, Hij leerde ons bidden, onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden zoals ook wij onze schuldenaars vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Thank you.
Ga dan de wereld in. Zoek er de hemel, de nabijheid van de eeuwige. En weet u daarbij van dag tot dag en in de nacht gedragen door zijn zegen. De Heer zegene u en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede.